Reactions. Dit is de 5e vlog. Dit is de vierde. Dit is de vierde vlog. En zoals je ziet is het Stijn van de vorige vlog. Ja. Oh, de oranje dag. Ja. Mijn haar werd gesproken. Oh ja, en hoeveel denken dat jullie dat het wordt? Laat even de reactie. Ja. En wij denken 3-1 voor Spanje. Nou. Kan nog spannend worden. Nederland is niet super slecht. Oké, dat jij wil. Ja. Maar, wat kan je dus goed zeggen? Hè? Oh ja, ik ga een intro maken. Dat was het. En we gaan straks nog een potje FIFA Street spelen. Hele oude hoor, niet de nieuwe. Maar ik vind het wel grappig. Met al die dikke skills en dat soort dingen. Ja, we gaan misschien ook een serie starten. Maar ik weet het niet. En ja. We moeten eerst even kijken hoe je dat aanzet op je PC. Gezondheid nogmaals. Nee, het is hoestijn. Oké. Het is hoesttijd bij Polen. Ja, hoestijn. Iedereen. Ja, oh ja, ik zou je nog eens een keer vertellen van een hele rare juf die we eens een keer hadden. In groep 6, we zitten nu in groep 7. Hoe zo is het? Oh. Ze heet juf Nicolien. Ja, juf Nicolien. Ja? Nee, juf Nicolien. Juf van juf. Oh ja. Die juf van juf Nicolien. Zij ging steeds uitstellen over de band en zo. Dus onze vriend Noël, die is verhuisd naar een andere school. Hij is niet verhuisd. Nee, hij is naar een andere school gegaan. En hij zei steeds dat er sowieso 10 was. En Noël zei nee, 9. Telkens en toen werd hij boos. Maar dat is gebruikelijk bij haar. Ik zou Dat het zag je niet- rijden. Het is wel grappig om haar te hebben. Ik vind het de hele tijd. Trollen, ja, trollen. En zoals je ziet is het mijn kamer. En ik vraag mij even verder. Nou, ik ben Stijn. Ik heb geen YouTube kanaal. Maar Ron en ik die gaan misschien samen een YouTube kanaal opstarten. Als het een YouTube kanaal, welke naam is het dan? GSR Games. En ja, dan bij de volgende vlog hebben we die dan weer. Wacht. Ik heb nog even. Oh ja. Ik denk dat elke vrijdag Stijn er wel in de vlog komt. Als het Als het kan. En binnenkort eigenlijk ook dan kunnen we buiten komen. En wat heb je nog geen telefoon? Hij heeft wel Nee, telefoon, maar die is in de zee gevallen. Dus niet zo. niet zo is het. En dus dan gaan we binnenkort weer buiten vloggen. En ik denk dat we een serie gaan starten. En dan gaan we met Omegle aan de slag. Aan de slag. Slag Ja, halen. aan de slag.